Ja. Zit deze? Dat is zo. Wat kropen hou. Van de kroop wordt hij zo gauw. Hij zit in de krauw. Zit in de krauw. Pak een pijltje maar. Hoe dan? Tja, ik help. Hij zit gewoon in de krauw. Tja. Wunder. Karallen. Yveske en Rijntje. Daar binnen Sally en Uniek. Ik denk, wat jij ik toch? Hey Piet. Ik jij wat hinneken. Oké, hoe ging het dan? Ho, ho. Hey Sally. Oh. Sally. Kom maar. En Uniek. Daar. Wunder. Maar ik denk dat ik Sally erbij let. En proberen. Rijntje, Yveske en Wunder. Nou, ik heb Sally erbij doen. Hopen dat het goed gaat. Uniek. En korallen. Dat weer korallen. Sally en Wunder weer herenigd.
Karalle en Uniek. Hey, Rijntje. Yveske en Rijntje. Wunder. Sally. En er zit iemand aan mijn been. Dit ben Karalle en Uniek. Hallo? Hey, Piet. Piet zit onder de kleefbaltjes. Karalle. Yveske, Rijntje, Wunder en Sally. En Glendy, Piet, Daisy en Mario. En daar is Uniek. Sally en Wunder. En Rijntje en Yveske.
Hey, Jerk. Uh-oh. Ik zal even helpen. Wow. Wow. Perfect. Hey, handyman. Everything for the horses, huh? Voor de horses. Of course, a horse is a horse, of course. Maar dit is echt geweldig. Normaal is hij altijd vet hut ontwerkt. Of, Nou zien hoe de jongens. ik moet even Engels praten. Normally he works always very hard. Wat is dat in het Engels? Very hard. But now it's 10 o'clock in the evening and he made this. That one, that's the saddle of Bjarni. And that's mine. And I got it from the Edmonds. Wow. From Emily, Rala, Carmen, Carol, Georgia, and Maaike. Perfect. I love it. Thank you all so much. It's fantastic. Is het eindje? En Yveske? Nee, dat is het dan meer. No, don't leave my hair. Oh, okay. It's Sally. Huh? Hey Sally. Hey Yveske. Uniek. Hey.
En korallen. Hey.